Venezuela is klaar voor de opening van de grenzen met Curaçao, Bonaire en Aruba. De Venezolaanse minister van Buitenlandse Zaken Ivan Gil heeft gisteren op sociale media een lijstje geplaatst waarop te lezen is dat Curaçao op 3 april de grenzen tussen Venezuela en Curaçao opent voor wat betreft luchtvaart en scheepvaart. Bonaire doet dat wat betreft scheepvaart op 3 april en Aruba wat betreft scheepvaart op 1 mei. Wat Venezuela betreft zijn dat goede afspraken en het land doet er alles aan om ervoor te zorgen dat de grenzen ook daadwerkelijk open kunnen gaan. Er staan een paar interessante onderwerpen op de agenda voor wat betreft het interparlementair koninkrijksoverleg. 2 keer per jaar wordt zo'n overleg gehouden. Dit keer vindt het plaats op Curaçao. Vertegenwoordigers van de parlementen van Nederland, Curaçao, Sint Maarten en Aruba praten de komende dagen over onder meer het democratisch deficit, de verhoudingen binnen het koninkrijk, landspakketten, de periode van slavernij en kolonialisme en migratie. Het zijn veel onderwerpen die de komende dagen uitgebreid besproken zullen worden. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. Het Curaçaose Toerismebureau heeft veel ambitie voor wat betreft het toerisme op Curaçao. In 2022 kwamen er meer dan 460.000 toeristen naar het eiland. Voor dit jaar wordt gestreefd naar een aantal van 525.000. Dat blijkt uit het strategisch plan voor het toerisme dat het CTB heeft gepresenteerd. Volgens de leider van oppositiepartij PAR, Quincy Quirigori, moet minister-president Kilma Pik-Pisas zich volwassener gedragen. Het lijkt volgens Quirigori er steeds meer op dat Pisas niet bestand is tegen de verantwoordelijkheden die bij het ambt van minister-president horen. Quirigori reageert op de ruzie die afgelopen dagen vooral via sociale media werd gevoerd tussen Rutzel Marta en Pik-Pisas. Daarbij heeft Pisas zich volgens Quirigori onvolwassen gedragen en dat is nadelig voor Curaçao, aldus Quirigori. Gisterochtend werden er pakketjes aangetroffen op Bahia Beach. Volgens de politie leken de pakketjes precies op zogenaamde drugspakketten die worden gebruikt om drugs te smokkelen. Maar bij het openen van de pakketjes zat er gewoon zand in. Het is niet bekend wie de pakketjes gemaakt heeft en hoe de pakketjes op Bahia Beach terecht zijn gekomen. Dat wordt momenteel onderzocht. Zoals bekend heeft KLM in oktober bekendgemaakt de komende periode maar 1 keer per dag op Curaçao te vliegen. Dit tegen de zin van de Curaçaose toerismesector. Nu is bekend geworden dat tussen 6 juli en 3 september KLM 10 keer per week gaat vliegen. Dat betekent dat er op 3 dagen in de week 2 keer zal worden gevlogen. Tot die tijd houdt KLM vast aan 1 vlucht per dag. Gisteren was het de internationale dag voor niet-gouvernementele organisaties. In het kader daarvan hebben organisaties die niet-gouvernementeel zijn op Curaçao samen met organisaties die oud-werknemers van de raffinaderij vertegenwoordigen een gebedsdienst gehouden voor het heropenen van de raffinaderij. Veel oud-werknemers zijn bezorgd over de huidige situatie en hebben tijdens de dienst gevraagd zo snel mogelijk te werken aan de opening van de raffinaderij. De komende dagen is er geen extra journaal, maar volgende week komen we terug met een uitgebreide versie en ik hoop dat u dan weer kijkt. Tot dan! Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra journaal, vers van de pers.